Wat hebben we nog gekregen? Volkswagen, inderdaad. Volkswagen. Een wagen für das Volk. Een betaalbare auto in tijden van grote crisis. Iedere Duitser kon zich ineens een auto veroorloven om mee op de gloednieuwe autobaan te rijden. En daar heeft Hitler zich heel populair mee gemaakt. Klaarblijkelijk ook een goede auto, want we gebruiken hem tot op de dag van vandaag nog steeds. Volkswagen, das Auto. En ik heb zelf ook een Volkswagen diesel. Die van de Schummel-software. Want Duitsers en schadelijke gasuitstoot, het blijft toch moeilijk. Dank je wel. Ik had bijna verwacht dat de CEO van Volkswagen Duitsland zou gezegd hebben... We hebben dat niet gewusst. Dan was de cirkel rond geweest. Hè. En ik rij met een Volkswagen Beetle, zo dat sportmodel. Klein bakje, zo, een beetje een nozel auto, maar rijdt snel, vinnig auto. Zo. Rare karaktertrekken wel, af en toe. En als ik door de Jodenbuurt rij, begint dat stuur zo wat tegen te wringen. Begint die GPS ineens op mij te roepen. Joden kapot maken, vergaven, vernichten, verhuizen. Die ruitenwissers. Wow. Kalm. Ik kon nog maar net op de valreep een chassidische Jood op een fiets ontwijken. Vloog die portier van die auto vanzelf open. Doe had het team bijna gemist, doe amateur. Sorry, Wilhelm, sorry.